vastelavond op bezoek. Onder die noemer brachten enkele ex-hoogheden van de Pila's vrijdagmiddag carnaval in de huiskamer. Op die manier kunnen ook ouderen op een laagdrempelige manier nog vastelavond vieren. En natuurlijk herinneringen ophalen. De vastelavond komt overal en de mensen gaan druk naar de vastelavond toe. Maar sinds een paar jaar brengen wij de vastelavond naar de mensen toe. En hoe is het ontstaan? Ja, dat begon eigenlijk in het jaar dat mijn zoon Daan prins was. Toen mocht ik 's middags rijden en toen mocht ik het trio rijden naar alle verzorgingshuizen. Alleen die kosten niet naar alle verzorgingshuizen, want ja, een trio en dat zie je maar met z'n drieën, dus die kunnen niet naar alle plaatsen. En toen hebben we daarna met de APK, de AAR en de Senaat het initiatief genomen om de vastelavond naar alle verzorgingshuizen en alle dagbestedingen in de hele gemeente rooi te brengen. En dat loopt nou een paar jaar. Maar dat was nog niet genoeg, want we vonden ook dat de vastelavond naar de mensen toe moest die aan huis gekluisterd waren. De knie gebroken, nee, je knie gehad of niet meer kosten. En sindsdien gaan we ook de vastelavond bij mensen thuis brengen. Hoe ziet dat er dan uit als jullie daar naar binnen gaan? Dan gaat de muziek aan. Afhankelijk van de mensen waar we naartoe gaan, gaat die hard of keihard. We brengen wat versieringen met, we brengen een bloemke met, we brengen een bloemke, chef, een bloemke, brengen een bloemke met. We brengen geen bloemke met. Dus niet altijd een bloemke met. We omhelzen de mensen, we vieren een beetje vastelavond bij de mensen in de woonkamer. Daar kunnen we het eigenlijk op neer. En hoe is het om te doen? Ja, super. Super. We krijgen steeds meer mensen die zeggen, dit jaar ben ik er niet bij geweest, maar volgend jaar dan doe ik met. We hebben vorig jaar 1 joekskapel gehad, we hebben er nou 3. Die melden zich spontaan aan, hoeven wij niet te vragen. Dus het loopt als een tierenlier, maar we hebben het nog onder controle. Dit is heel erg belangrijk, want dat zijn juist de kleine dingetjes. En vastelavond zeggen ze ook, dat is het vierstop in de vierkante meter met een lach en een traan. En dat brengen we ook. Dat brengen we hier straks ook. En dat we hier zo enthousiast bij de uitnodigingen opgepakt, dat ze de bovenbuurman en de buurvrouw er langs ook gevraagd hebben van jongens kom even. En dat zijn allemaal mensen die vieren het niet meer op straat. Het is iemand ouder. En we gaan ze dadelijk knuffelen en we gaan een klein waalsje doen en misschien drinken we er een biertje bij. Je weet het maar nooit, maar het is, chef, schitterend of niet? Ja, zo gaan we dat doen. Voor mij is het geslaagd is het als de mensen waar wij nou naartoe gaan, en ik kwam wel zien geweest, dan was het geslaagd. Dat, als je dat te huren kreeg voor de mensen, dat ze het echt heel erg mooi hebben gevonden, dan is het voor ons ook geslaagd. Ja, daar halen jullie ook een plezier uit natuurlijk dan. Ja, het gaat alleen maar om de mensen waar wij het bezoek aan brengen, die moeten het leuk vinden. En dat wij het zelf ook nog heel erg leuk vinden, dat is mooi metgenomen. Dat plezier komt aan twee kanten, ja. En het is zo ontzettend dankbaar om dit te mogen doen. Wij voelen dat ook echt dat we dat mogen doen, want hoe belangrijk is het dat je zo'n kips op hebt? Eigenlijk helemaal niet zo, maar voor de mensen is het fantastisch als wij op die manier de vastelavond kunnen brengen. En dat is een feestje. Op de ganse wereld vinden we zo'n plekje niet. Win maar weer, geluk dat ik ook plekje zie.